De vierde gouden sambafoon vandaag wordt die uitgereikt. In de gemeente Gulpen-Wittem zijn we dus. Maar waar precies? Jawel, ik zie iemand aankomen rennen, jazeker. Er wordt zelfs geheigd. Wat is je naam? Boris. Boris, jij bent de allereerste hier op locatie. Maar ik wandel wel vaker hier, want mijn vader komt origineel uit Simpelveld. En ik herkende deze boog toen hij net uitzoomde. Ik mag je feliciteren, want je bent de allereerste. Je wint €1000 vastelovenstegoed. Tenminste, als je het codewoord weet te raden, natuurlijk. Want daar gaat het natuurlijk wel om. Scepter was het toch? Weet je het heel zeker? Ja, ik weet het zeker. Scepter is goed, jij wint €1000 vastelovenstegoed. Yes! Kijk, en dan maakt Twan die koffer voor je open. Yes! Je ziet het staan, hè? €1000 vastelovenstegoed. Wat gaat er nu door je? Ja, blij. Blij dat het wel gelukt is vandaag. Oh, ik ben kapot. En je ziet hem daarboven staan. Ja. Gaat dat lukken, denk je, om hem zelf? Oh, jawel. Nou, dan gaan we dat nog even kijken. Hoe die zelf de gouden sambafoon ook echt zelf ter hand neemt. Je moet er echt wat voor doen voor die €1000 vastelovenstegoed, dat zie je wel. Kijk, hij gaat aan de boom hangen. Kijk, hij heeft hem te pakken. Nou, hoe voelt dit nou? Want je hebt hem nu echt in je hand. Ik heb hem in mijn handen, ja. Maar hij is echt zwaar. Je stond verkeerd. Helemaal verkeerd. Waar stond u? De Gulpenerberg. Ja, jammer. Ik heb wel een troostprijs voor u. Kijk eens, speltjes en de originele sambafoon. Je weet het wel. Zeg Dankjewel. net, volgende week heb ik nog 2 kansen. Ja, daarom.